Ja. Sommige mensen zullen zich ongetwijfeld bezorgd maken over hun veiligheid. Wat kunt u aan deze mensen zeggen? Ik begrijp die bezorgdheid die er is. Ik kan me dat ook wel voorstellen dat die ontstaat. Ik zeg er ook meteen bij dat we elkaar dat ook niet te veel op moeten aanpraten. Dat is enerzijds. Anderzijds hebben we rondom de opvang heel nadrukkelijk regels voor waar de mensen die van onze gastvrijheid genieten zich aan moeten houden. En dat betekent dat degenen die ernstige overlast veroorzaken in onze stad, die zullen de stad ook weer moeten verlaten en die gaan naar een andere opvang toe. Dat kunt u garanderen? Ja, dat is het beleid wat we tot nu toe met succes uitvoeren. En gelukkig, zeg ik erbij, is het maar tot nu toe in twee gevallen nodig geweest in de afgelopen zomer. Dat wij twee mensen die van onze gastvrijheid gebruik maakten gevraagd hebben de stad weer te verlaten. Dank u wel. Graag gedaan.